Zekerheid voor het bevrijdingsfestival in Vlissingen voor de komende jaren. Er blijft budget voor grote artiesten. En verder in deze Zeeland nu. Nog te weinig groene schoolpleinen. En hoe Caroline voor duizenden euro's werd opgelicht. Goedenavond. Een bomvol festivalterrein, geen wanklank te horen en goed nieuws voor de toekomst. Het bevrijdingsfestival Zeeland in Vlissingen was een groot succes. En daardoor kijkt de organisatie terug op een geslaagde dag. Vlak voor het festival kwam er ook nog een extra reden tot feest, want het Rijk trekt structureel geld uit, waardoor de toekomst van het bevrijdingsfestival verzekerd is. Lege bekertjes herinneren vandaag nog aan het feest wat gisteren 40.000 bezoekers naar Vlissingen trok. Want hier mag alles, maar niets dan moet. Organisator Reza Geleedst heeft weinig woorden nodig om de dag samen te vatten. Fantastisch. Incidenten bleven uit, op één klein handgemeen na. Heel de dag was het druk en sfeervol. Vlak voor het festival kwam er al mooi nieuws. Den Haag trekt voortaan structureel geld uit voor de bevrijdingsfestivals. Een opluchting, want voor deze editie kwam de financiële steun pas op het laatste moment. Dit jaar hangt dat dan als een zwaard van Damocles boven je hoofd. Van oké, gaat het dit jaar ook wel weer door? Nou, dat gaat in ieder geval door. Wat ervoor zorgt dat we gewoon veel eerder de gesprekken met andere stakeholders aan kunnen gaan. En kunnen kijken hoe we dit volgend jaar gaan inkleden. En dat biedt gewoon rust. En dan kunnen we ons concentreren op waar het om gaat. En dat is de inhoud van het festival. Een festival van de vrijheid. Door de spanningen in de wereld is het feest volgens Geleedst belangrijker geworden. Mensen zijn zich wel veel bewuster van vrijheid geworden. Het gaat ook steeds meer van bevrijdingsfestival naar vrijheidsfestival, zeg ik altijd. Uiteraard, de Tweede Wereldoorlog blijft de basis en het herdenken van die bevrijding. Maar ja, er mogen ook echt wel thema's van nu aan worden gesneden. En dat gebeurt ook gelukkig steeds meer. Dank jullie wel! De provincie wil op Zeeuwse scholen een proef gaan doen met lespakketten over de Holocaust. Aanleiding is een toenemend aantal antisemitische incidenten. Zo is vorig jaar de synagoge in Middelburg beklad met hakenkruizen. Jongeren hebben volgens de provincie te weinig kennis over de Holocaust en de genocide op Roma, Sinti, homoseksuelen en gehandicapten. 3 Zeeuwse basisscholen en 3 middelbare scholen krijgen als eerste zo'n lespakket van de provincie. En als de proef dan slaagt, wordt die misschien uitgebreid. GroenLinks PvdA in de Middelburgse gemeenteraad wil duidelijkheid over het uitgebreide onderzoek dat de gemeente zou doen naar geroofde Joodse huizen. Ondanks eerdere toezeggingen zijn er nog steeds geen resultaten gepresenteerd. GroenLinks PvdA wil weten of de gemeente heeft geprofiteerd van leegstaande huizen. In een reactie zegt de gemeente dat ze de onderzoeksresultaten binnenkort als eerste presenteert aan een klankbordgroep. Voetbaltrainers Gerard de Nooijer van Hoek en Rogier Veenstra van Kloetingen zijn door de vakbond Voetbaloefenmeesters Nederland genomineerd voor de titel Beste Trainer van het district Zuid-1. De trainers horen vrijdag 30 mei bij het Nederlands Trainerscongres of één van hen ook echt de titel krijgt. Bijna 8 jaar geleden stelde de organisatie IVN Natuureducatie een groen doel. In 2026 moeten alle schoolpleinen van Zeeuwse basisscholen vergroend zijn. Maar dat doel is nog niet in zicht. Op basisschool De Horizon in Rilland is het schoolplein net aangepakt. En dat betekent dat het plein veel nieuwe inwoners heeft gekregen. Meertjes, slakken, wormen, kevertjes, riviersbeestjes, vlindertjes en nog andere kleine kriebelbeestjes. Sinds het schoolplein groener is geworden, worden er vaak lessen in het nieuwe buitenlokaal gegeven. Binnen is het een beetje suf luisteren en je werkt toen. En hier zit je buiten, dus je hoort ook allemaal geluiden en het is gewoon leuker buiten. En dat is ook exact het doel van de groene schoolpleinen. Een leuke omgeving creëren waarin veel te horen, beleven en leren is. En dat heeft ook voordelen op andere gebieden. We zien dat onderwijskwaliteit echt vooruit gaat. We zien dat de gezondheid van kinderen ook naar vooruit gaat. We zien dat er veel minder ruzie is. Want kinderen hebben veel meer mogelijkheden om te spelen. Dus ze zitten elkaar veel minder in de weg. En het is natuurlijk ook veel leuker, toch? Ik vind het heel leuk. Heel leuk. En ook wel wat mooier. Het ziet er echt wel mooier uit, biodiverser, het is beter voor het klimaat. Er zijn er veel meer plantjes en het is meer van de natuur gemaakt nu.
En dit wil je ook gewoon hebben. Veel voordelen dus, maar toch is het doel om alle schoolpleinen van basisscholen in Zeeland te vergroenen nog niet behaald. Ja, we zijn op de helft, zo na 6 jaar zeg maar. Tenminste aan het einde van dit jaar zitten we op 80 schoolpleinen die we vergroend hebben. Van ongeveer de 160, 170 scholen in Zeeland. Dat komt doordat sommige scholen gewoon tevreden zijn met hun huidige schoolplein of nieuwbouwplannen hebben en daardoor het oude plein nog niet willen aanpakken. Maar het heeft vooral een financiële oorzaak. Wij zijn ook natuurlijk gewoon afhankelijk van subsidies van de provincie en van de gemeenten. En wij zijn heel erg blij dat zij echt voor een aantal schoolpleinen in een jaar dat beschikbaar stellen. Dus voor de provincie dit jaar zijn dat 13 schoolpleinen, dat is natuurlijk fantastisch. En de gemeenten doen ook allemaal mee. Maar ja, daarmee gaan we natuurlijk niet alles in één keer bereiken. Dat gaat gewoon niet. Want zonder de bijdrage van IVN Natuureducatie hebben scholen vaak niet genoeg geld om het schoolplein te vergroenen. Dat is in principe niet te betalen zonder die subsidie. Maar dat de ambitie nog niet behaald is, betekent niet dat het project stopt in 2026. Nee joh, nee, we gaan gewoon door. We hebben alleen het niet in 8 jaar bereikt. Dus we gaan gewoon vrolijk door en we gaan gewoon kijken of we het gewoon in de komende jaren alsnog gewoon kunnen gaan bereiken. Dus we blijven gewoon doorzetten. Het IVN wil in de toekomst niet alleen de schoolpleinen van basisscholen, maar ook van middelbare scholen en vervolgopleidingen groener maken. De zwaargewonde man die gisterochtend in de Nieuwstraat in Terneuzen is gevonden, blijkt het slachtoffer van een misdrijf, meldt de politie. Het slachtoffer is een 57-jarige man uit Portugal. Hij is met de traumahelikopter naar het ziekenhuis in Rotterdam gebracht. Hoe erg de man eraan toe is, houdt de politie voorlopig nog voor zich omwille van het onderzoek. Er zijn nog geen verdachten aangehouden en de politie is op zoek naar getuigen. Wie vandaag in de buurt van Veren, Middelburg of Goes was, heeft hem misschien gezien. Paul Way, een Engelsman uit Haarlem, rende daar rond in een bananenpak met een serieuze missie. Eén doel, en dat is iedereen in Nederland één stuk afval opraapt. En voordat je in de prullenbak doet, zeg naar jezelf, voor ons. Niet voor die gekke banaan, niet voor mijn familie, jouw familie, maar voor ons. Het heet ploggen, een combinatie van joggen en afval opruimen. Zo doet hij in een maand alle provinciehoofdsteden aan. Het bananenpak moet aandacht trekken voor het opruimen van zwerfafval. Oh, en iedereen zegt banaan, banaan, banaan. Maar dat is precies, ik wil de Beyoncé van de banaanwereld. Ik wil dus veel aandacht als ik kan en er is veel aandacht voor wat ik doe. En morgen maakt Paul Way zijn laatste Zeeuwse kilometers als hij van Goes naar Bergen op Zoom loopt. Het is maart 2020 als de 47-jarige Caroline van Eck via Instagram contact krijgt met Leonardo DiCaprio. De twee vinden elkaar in hun strijd voor een beter milieu. Caroline, opgegroeid in Kruiningen, vindt het bijzonder dat zo'n grote Amerikaanse acteur interesse in haar toont. En als hij dan om geld vraagt voor zijn goede doelenprojecten, dan steunt ze dat natuurlijk. Pas 8 maanden later dringt het tot haar door dat ze keihard is opgelicht. Caroline deelt nu haar verhaal om anderen te waarschuwen. Ik dacht, laat ik eens op Instagram gaan. Iedereen gaat met de tijd mee, dus ik zou ook wel gaan. En nou, dat ging dan gewoon hartstikke goed. En op zaterdagochtend, daar was hij ineens. Meneer DiCaprio. Ik zat op dat moment in de milieubeweging. Dus misschien wilde hij daarover kletsen. Niet wetende dat het helemaal niet meneer DiCaprio was. Dus je kreeg contact. Waar heb je het dan over? Hoe is het met je? Heb je lekker geslapen? Heb je al gegeten? Wat ga je nog eten? Hoe is het met je familie? Dus heel geïnteresseerd. Ja, en heel, heel erg romantisch. Oh, je hebt zo'n mooie glimlach. Oh, wat mooie ogen. En dat wordt hoger en dat wordt meer. En dat gaat op een gegeven moment van ik hou van jou. En dacht je nou nooit van ja, ik met Leonardo DiCaprio hele dagen in gesprek? Het was op dat moment corona. Dus veel mensen zaten ook thuis, ik ook. En ja, dan gaat die band heel snel. Zo'n bekende acteur heeft natuurlijk genoeg geld. Waarom zou jij geld aan hem overmaken? Nou, hij had kinderen in een weeshuis. En die hadden kanker. Dus ja, op het moment dat om de hoek komt kijken, ja, dan ga je ervoor. En dan van €50 ging het naar €150, naar €200. Nou, uiteindelijk het verlies van €5000. Je vertelde net al, het was corona in die tijd. Ja. Je bent veel alleen.
Zou je kunnen zeggen dat je op dat moment ook kwetsbaar was? Op dat moment voelde ik me eigenlijk niet kwetsbaarder. Achteraf gezien, ja. Meer op social media. En dat is wel gevaarlijk. Ja. En sprak je hierover met familie of vrienden of hield je dit een beetje voor jezelf? In het begin sprak ik niet. En ik had zoiets van ja, het heeft geen betekenis. Maar naarmate het steeds meer geld erin kwam te zitten, krijg je toch een knoop in je maag. En toen ben ik wel gaan praten met vrienden. En die zeiden gelijk van nou, dat gaat niet, meisje. En toen pas ging ik verder kijken dat mijn neusje lang was. En wat was nou precies dan het moment dat je ontdekte, dit klopt niet? Op een gegeven moment kwam er nog een extra assistent om de hoek kijken. Die regelde dan dat zijn privévliegtuig mij op kwam halen. Maar dat kost geld. Maar ik had dat geld niet. En dan komt de blackmail. Want ik had foto's gestuurd die mensen liever niet zien. En die hebben ze doorgestuurd naar vrienden. Eigenlijk ben je dus afgeperst met naaktfoto's of iets dergelijks? Ja. Heb jij uiteindelijk ook aangifte gedaan? Ik ben wel bij de politie geweest. Ze luisteren naar je. Ze hebben allemaal handreikingen voor je. Maar ze kunnen niks doen. Want wie bleek er nou achter deze oplichting te zitten dan? Mensen uit Nigeria. En dat hoor ik helaas veel. Jij doet je verhaal. Ik denk dat er heel veel mensen dat niet zouden durven. Dat er ook veel schaamte is. Heb jij je ook geschaamd? Ja. Ja, sommige reacties zijn heel hard. Terecht, heel hard. Maar daar kan ik wel eens last aan hebben. Ik denk van, je moest eens weten. En wat zou jij willen zeggen tegen mensen die hier nu in zitten misschien? Blijf bij jezelf. Want het leven is hier, op deze aardbol. En niet in de digitale wereld. Op onze website vind je een langer interview met Caroline. En ook vind je daar tips van de Fraudehelpdesk. Het was opnieuw een bewolkte dag. Temperaturen kwamen niet boven de 15 graden uit. Maar de komende dagen krijgen we weer iets meer zon en zullen de temperaturen geleidelijk omhoog tot zeker 18 graden aanlopen tegen het einde van de week. En straks krijgt u nog een uitgebreide weerbericht. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.